Oscar. Oscar is mijn broertje. Ik hou van hem zoals hij is. Wij houden allemaal van hem zoals hij is. Van de buitenkant is er niks te zien, maar van de binnenkant is het heel anders. Toen mijn broertje 5 weken was, heeft hij een hersenbloeding gehad, doordat hij galgenatresie heeft. Door die hersenbloeding heeft mijn broertje epilepsie gekregen. Door deze ziekte moet mijn broertje veel medicijnen slikken, waardoor hij snel boos wordt of gefrustreerd. Als mijn broertje een epileptische aanval heeft, dan voelt hij het meestal vanaf van tevoren aan. Hij roept mij dan of een van mijn ouders. Tijdens deze aanval verlamt de helft van zijn lichaam en dat is de linkerkant. Ondanks al deze dingen hou ik toch heel erg van mijn broertje en wil ik jullie allemaal 1 ding meegeven en dat is niet opgeven als iets niet lukt, maar het gewoon opnieuw proberen, want dat doet Oscar ook.